Makan? Dan kom mijn wabon is stambo, dan met zijn kakta, dan kom je zijn kabel die man aan Ayoko mama. Ik zie Bruce Annie, dapat si kop sa like so banan pa man si bang dan si sa ban ik zie go. Makastaw oh, man si go. Ik zie go oh, trabo my. Ik kasi go to no. Ik zie Bruce so. Ik kasi go to. Ik zie Bruce ka. Lesen ang puso ka. Ano ba ko no? Es kito no. Es si Bruce go. Es ki sang go. Es ki Bruce go. Es kito na go. Es si sana bro. Ik zie Bruce go. Bruce was sana friend. Ik zie Masi go. Ik zie Bruce go. Ik zie Bruce ma. Ik zie ni Sani pa. Ik ni Tani sa. Ik ni Bruce pa. Ik ni Bruce pa. Ni Lali pa. Ik ni Suru pa. Si pa ni Bruce pa. Ik ni Bonus pa. Ik ni Super pa. Ik ni Superman. En deze ik zie Tono pa. Ik kan misschien maar eens Superman. Ik is zo Wonder Woman. Ik kan misschien maar eens Superman. Ik is zo Wonder Woman. Bruce kan maar zoek maar eens Superman. Ik is zo Wonder Woman.